Tine, jij wil de toegankelijkheid van de openbare ruimte verbeteren. Dat gaat over de inrichting van de openbare ruimte, maar ook over veiligheid. Maar wat wil dat eigenlijk precies zeggen? Wat wil dat eigenlijk zeggen? Dat is dat wij proberen de openbare ruimte zodanig in te vullen dat iedereen zich goed en veilig voelt. En dat doen we door verschillende factoren op elkaar af te stemmen. Mhm. Als burgemeester, ik ben 18 jaar burgemeester, ga ik een voorbeeld geven. In elke deelgemeente een evenementenplan aangelegd. In plaats van straten waar men gewoon doorrijdt in het dorpskern, hebben we er effectief een plein aangelegd en verschillende functies laten bij elkaar komen. Zoals groen, maar ook ontmoeting, waar we zitbanken hebben geplaatst, waar we speeltuintjes hebben gezet. Om op die manier ook alle mensen zich daar welkom te laten voelen en de ontmoeting te laten creëren, of de ontmoeting te creëren. Dus, En ook om een gevoel van veiligheid te creëren, omdat er altijd volk aanwezig is. Neem ik aan. absoluut, sociale controle speelt daar dan heel erg en waar we de perceptie creëren dat iedereen er mag overlopen zonder dat hij zich ergens geviseerd zou voelen. Ja. En betekent dat dan ook dat je daar op zo'n plaats het verkeer, eigenlijk het automobilistenverkeer wilt weren? Ja, we proberen inderdaad de verschillende stromen in het verkeer uit elkaar te halen, zodanig dat ook daar geen rekening moet mee gehouden worden met elkaar. Dat is Mhm. natuurlijk niet overal mogelijk, maar waar het kan, gaan we dat zeker ook doorvoeren. Ja. En waar we allemaal al wel eens mee te maken krijgen, er is ook een tekort aan openbare toiletten. Toch? Dat klopt. Ja. En daar ga ik terug ook naar het voorbeeld grijpen vanuit onze gemeente Laagdal. Hè. Dus waar we de voorbije 18 jaar zeer sterk hebben op ingezet, is op openbare toiletten. Dat doen we in samenwerking met bijvoorbeeld de lokale cafés, waar we plaspunten gecreëerd hebben en waar mensen dus terecht kunnen, waar dat visibiliteit aangegeven wordt door stickers die ze uithangen. Maar waar we bijvoorbeeld ook hebben op ingezet, is op de restyling of de transformatie van onze begraafplaatsen, waar we telkens ook, omdat die heel vaak in de dorpskernen gelegen zijn, waar we heel vaak ook een openbaar toilet 24 uur op 7 hebben geplaatst, waar dat dan iedereen ook gebruik van kan maken. Mhm. En jullie waren ook van plan om iets als een toiletpas in te voeren? Ja, dat is, ik vergelijk het een beetje met de plaspunten. Hè. Dus Ja. dat iemand zich toegang tot een toilet kan verschaffen door dat document te tonen. Wij Oké. doen het in Laagdal met stickers op de ramen van openbare gebouwen, maar ook van de lokale cafés. Dus iets gelijkaardigs. Ja. Ja, oké. Dat zou dat zeker kunnen betekenen. Wat wij ook ervaren in onze gemeente is dat heel vaak jongeren in de picknickhutten, zoals wij die noemen, in de dorpskernen toch ook wel dingen doen die we er niet willen zien gebeuren, zoals vandalisme, afbraak en dergelijke. Dus het is door die connectie te laten maken met andere mensen dat we ook hopen dat het verantwoordelijkheidsbesef opgekrikt wordt en dat het vandalisme dan zou kunnen teruggedrongen worden. Maar het heeft natuurlijk alles te maken met ontmoeting en mensen met elkaar laten connecteren. Ja. Hangt allemaal samen. Klopt. Dank u wel. Die toegankelijkheid van de openbare ruimte, hangt dat ook samen met een afname of een beperking van het vandalisme? Het hangt zeker samen, want ik moet toegeven, als jongere heb ik ook heel veel op straat rondgehangen. Dus ik zie dat dat nu nog altijd gebeurt, met dit verschil weliswaar dat er heel veel ook afgebroken wordt. En daaruit leid ik alleen maar af dat wij ook connectie moeten maken met jongeren, ook jongeren die niet georganiseerd zijn in het verenigingsleven. Daar moeten wij zeker als overheid mee durven in dialoog te gaan, om op die manier het verantwoordelijkheidsbesef ook te laten groeien bij hen. Mhm.